Alleen een keerstekken en mobiele huisjes verrieden dat er morgen in raad wat te dwaan is. Stilte voor de storm, want hier zetten 13.000 kuiders en nog eens 1600 hutreners uiteen voor de 4e editie van de Slachtenmarathon. De organisatie er klaar voor, zeggen ze. Die enige zwargen binnen nou nog het waar. Als het nou liekt, wien wol, komt soort wien. Misschien uit een droge buiken, maar prachtig erin waar. Van de renners is zelfs ook goed. Even een poncho om mij of een plastic poeder, rijnjaske, weer droge sokken. Dat is wel belangrijk, want als je een buik krijgt en je wordt wierd, dan is het toch wel noffelijk om even wat droegs te kennen. Parkeer onder route, maar alleen nog op speciaal daarvoor onwiesde terrein. Daarna is er op de organisatie het publiek dat bij het 10.000 verwachten wordt, vooral op langs de route de renners aan te moedigen om zo drukte en problemen bij de finish van te komen. Wat wij voorkomen willen is dat de mensen als een teleurstelling hebben van verdikke, ik lang in de files die en ik kon er net goed bij komen. Ja, dan is het denk ik mooier om de mensen op de route onderwijs op te zieken. En zelfs de finish is hier van Elsen in. Maar die teleurstelling die wil ik een beetje voorkomen. Dus als mensen kiezen kennen, dan zou ik zeggen, zorg het even onderwijs.